Wat is een van die belangrijkste vragen in een tijd van baie onzekerheid? Een van die belangrijke vragen wat mensen tijdens die COVID-19-pandemie vragen en meer worstel is, moet ik mij laten vaccineren of niet? En voor partijen is die antwoord voor de hand liggend, en voor anderen voelt het niet zo zeker niet. Onlangs zei ik voor iemand, dat is niet eigenlijk de eerste vraag wat een mens moet vragen. Nou, mijn mening moet de eerste vraag wees, heb ik een liefdesverhouding met Jezus Christus, zodat ik in leven en in sterven weet dat ik aan hom behoort. Want hoewel sommige mensen aan COVID-19 sterven, is daar ook mensen wat sterven aan hartaanvallen, aan kanker, aan andere ziektes, zelfs in motorongelukken. Handelingen vertellen dat Petrus en Johannes gedaagd worden voor de Joodse Raad. Nou, die Joodse Raad is soos die who's who, die belangrijke groep van die Joodse samenleving. En dan lees ons Handelingen 4 vers 12 dat hij sê, hy, dat wil sê Jezus, bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan mensen gegeven waar die God wil dat ons verlos moet worden. So in enige tijd van onzekerheid kan ons weten dat Jezus die verlossing brengt. Die belangrijkste vraag wat ik of jij moet voor elkaar vragen of voor zelf eerder moet vragen is, gee ons genoeg aandacht en liefde voor Jezus Christus. Gesels ons gereeld met hom. Doen ons wat ons doen soos voor Jezus. So zekerheid in enige situatie begin wanneer ons vir Jezus vertrouw vir die verlossing. Leef geïnspireerd.